Hallo lieve mensen van het internet, ben ik vandaag weer. Maar nu ben ik een keer in Duitsland in plaats van Nederland. En ik heb weer een bruisbal te testen voor jullie. Vandaag heb ik hier Guardian of the Forest. Er staat op, sluit je ogen, waai jezelf in een groen bosmeertje omringd met bomen en aards eikenmos. Dus deze moet een beetje naar dennen ruiken volgens mij. Even openmaken. Ik had hem van tevoren opengemaakt, dus er zit zoveel poeder in. Nou, dan is het niet de bedoeling dat het hele bad onder zit. Dus dat gebeurt toch wel. Dit is de bal. Nou, ik kan dit echt wel een Guardian noemen. Ik leg even deze bal neer en dan draai ik jullie even om. Dan kunnen jullie ook een beetje meekijken in het bad. Wat er gaat gebeuren. Hier heb ik de bal. Ik zal hem nog even één keer van dichtbij laten zien. Voordat jullie hem in het water gaan zien. Kijk bij mij mee. Yo, hey. Lijkt wel een alien. Kijk die jongens, dit lijkt wel een alien man. Holy moly. Oeh, zo die geur. Oh, hij ruikt. Hij ruikt bij mijn god sterk. Jeetje, mina, wat ruikt hij sterk. Oh, hey. Hij is wel snel deze. Dat vind ik wel. Ik zal jullie even een klein stukje naar mij toe draaien. Dat hij heel snel uitgebruikt is. Deze. Kijk nu. Kijk, het lijkt echt naar een garden forest. Het lijkt naar een allemaal bladeren. Die in het water liggen. Hier een blad. En hier een gaaf. Hier ligt hij nu. Dit is hem nog. Gewoon mini geworden. Nou, laten we hem maar uitknijpen. Of, dat heb ik verkeerd gezegd. Laten we hem maar even klein maken. Nu heb ik de laatste restjes wegdoen. En dan ga ik even mijn handen opdrogen. Zodat het dan niet helemaal groen wordt. Ja. Dat is stuk van stel. Handdoek, maar ik word ook groen. Jongens, ik word hier ook groen. Nou ja, kijk, mijn hand is ook groen. Nou ja, ik ga hier even lekker in bad. Tot dadelijk. Nou, jongens, wat vond ik van Guardian of the Forest? Bruisbal bij Lush. Nou, ik vond de bruisbal qua kleur echt wat hij op het briefje ook aangegeven had. Sluit je ogen, waan jezelf in een groen bosmeertje. Nou, hij was heel duidelijk heel groen. Vond hem leuk, maar wel snel opgebruist. Dat vind ik een beetje jammer, want je wil als je hem in het bad laat vallen wel van de bruisen kunnen genieten en dat vond ik een beetje jammer. Voor de rest wel echt de kwaliteit die ik van Lush gewend ben. Daar ben ik dus heel blij mee. En zou ik hem aanraden aan anderen? Ja, echt wel. Ik vind hem echt heel mooi. En ja, dat was wat ik van mijn bruisbal vond. Nou, en ik zou jullie deze keer willen bedanken voor het kijken naar deze video. En zet hieronder een like natuurlijk, want dat wordt door iedereen hier wel gewaardeerd. Nou, en abonneren, hè, want we willen wel dat jullie bij onze gezellige YouTube-familie horen. Nou, dan wou ik ook nog even een kleine spoiler geven, want er komen nog twee andere bruisballen op dit kanaal tevoorschijn nog over deze week of een paar weken. Zien jullie dit te zien krijgen op dit YouTube-kanaal. En dat zijn Lovepad. Het is een heel felkleurige bruisbal met allerlei kleurtjes. En voor de kerst hebben we een special edition. Die is niet special bij de Lush, maar wel voor mij. En dat is Holy Night. Speciaal voor de kerst gaan we die bewaren. Dus daar komt een kersteditie uit op deze YouTube kanaal. En dan wil ik je bij deze hartelijk bedanken voor het kijken. En tot de volgende keer.